damnation. Au nom de Jésus et par la puissance du Saint-Esprit, je quitte la vallée de l'ombre de la mort, de la pauvreté, des échecs, des maladies, des malédictions. Et je fais maintenant mon entrée dans la vallée. D'accord. Père Céleste, au nom de Jésus, je te demande de me nourrir de Sharon et accord, parce que je suis dans ton pâturage. Père Céleste, au nom de Jésus, je te prie de me couvrir de la beauté de Sharon et d'accord. Père Céleste, au nom de Jésus, je te prie de me satisfaire avec l'abondance de Sharon et d'accord. Au nom de Jésus, je proclame que je suis dans l'abondance, je vis dans la prospérité, parce que l'Éternel m'a béni de la bénédiction d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Il m'a béni en Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Applaudissons le Seigneur. Veuillez vous asseoir. Bien-aimé, ce dimanche, c'est un dimanche particulier. Parce que c'est un culte de transition. Nous faisons la transition. Et nous nous préparons pour entrer dans la nouvelle année. Nous savons que 2025 n'est plus loin. Et dans le monde occulte aussi, ils savent que 2025 n'est pas loin. C'est pourquoi nous devons préparer cette année 2025. Ça va? Il faut filmer. Oui, toute la prédication. Merci. Alors, ce message, nous allons nous préparer pour notre jeûne. Notre jeûne de prière. Notre jeûne de 40 jours. Parce que c'est le programme que Dieu nous a donné. Si Dieu nous demande de faire quelque chose, il va nous donner la capacité de le faire. Ne regardons pas que non, c'est trop lourd. C'est difficile. Avec Dieu, quand Dieu te dit de faire quelque chose, tu dois simplement croire et dire à Dieu, donne-moi ta force pour le faire. Vous savez, lorsque Dieu avait dit à Moïse d'aller délivrer son peuple en Égypte, nous avons écouté le message le dimanche passé. Moïse a dit, je ne peux pas le faire. Parce qu'il connaissait la puissance de Pharaon. Il savait que Pharaon, c'est quelqu'un qui est puissant. Il a une grande armée. Et que Pharaon cherchait à le tuer. En dat Farao op zoek was om hem te vermoorden. Et aller encore rencontrer Pharaon. En de Farao gaan ontmoeten. C'est la fin de sa vie. Betekent eigenlijk het einde van Alors zijn il leven. a dit à Dieu, Dieu non, je ne peux pas aller. Dus zei hij tegen God van God nee, Mais ik Dieu kan lui a niet dit gaan. quelque chose. Maar God zei iets tegen hem. Je serai avec toi. Ik zal met jou zijn. Je serai avec toi. Ik zal met jou zijn. Donc si Dieu est avec nous, Dus als God met ons is. si Dieu est avec toi, Als God met jou et is. qu'il te demande de faire quelque En hij chose, vraagt van jou om iets te doen. tu dois le croire. Je moet het geloven. Parce que ce n'est pas toi qui vas le faire. Want jij zal het niet zelf doen. C'est Dieu qui va le faire au God travers zal de het toi. doen door jou. Et quand tu obéis à Dieu, En wanneer je gehoorzaamt aan God, tu vas recevoir une bénédiction. zal je een zegen Une ontvangen. grande bénédiction. Een grote zegen. Non seulement pour toi, Niet enkel voor jou, mais ça va impacter une multitude de gens. maar er zal een grote deel van mensen ook Et impacteren. vous voyez, quand Moïse a obéi, En toen Mozes à gehoorzaamd cause de heeft, son obéissance, door zijn les gehoorzaamheid, enfants d'Israël ont été délivrés de l'Égypte. de kinderen van Israël werden bevrijd uit Egypte. Ils ont été délivrés de l'Égypte. Ze werden bevrijd. Mais Dieu les a amenés dans la terre promise. God bracht hen in het beloofde land. Quelle grande bénédiction. Wat een grote zegen.
À cause de l'obéissance. Door gehoorzaamheid. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, nous allons vous partager un message, un court message. Vandaag zullen we aan jullie een korte boodschap Parce que meegeven. je ne voudrais pas prendre beaucoup de temps. Want ik wil niet veel tijd innemen. Mais je prendrai le temps pour expliquer comment est-ce que nous allons procéder dans ces 40 jours. Maar ik zal tijd nemen om uit te leggen van hoe we onze 40 dagen zullen doorlopen. Nous allons aller dans la Bible, la parole de We Dieu. gaan eerst in het woord van God. Dans Joël chapitre 1. In Joël 1. Nous lirons d'abord dans Joël chapitre 1. Et nous irons aussi dans le Nouveau Testament pour lire aussi quelques références bibliques. Joël chapitre 1. Joël hoofdstuk 1. Joël c'est après Osée, avant Dat Amos. Na Hosea en voor Amos. À partir du verset 1er. Vanaf vers 1. Dus Joël 1, vers 1. Jusqu'au verset 14. Tot vers 14. Je vais demander à Sephora de lire en néerlandais. Dit is wat de Heer zei tegen de profeet Joël, de zoon van Petuel. Luister, leiders van het volk. Luister goed, bewoners van het land. Luister naar wat ik nu ga zeggen. Is dit ooit eerder gebeurd in de geschiedenis van dit land? Vertel het aan je kinderen en laten zij het weer aan hun kinderen vertellen. En ook zij weer aan hun kinderen. De sprinkhanen eten alles op. Wat de knager overlaat, eet de sprinkhaan op. Wat de sprinkhaan overlaat, wordt opgevreten door de verslinder. En wat de verslinder overlaat, eet de kaalvreter op. Dronkenlappen wordt wakker. Huil en klaag. Zuipers, want jullie zullen geen nieuwe wijn hebben. Want een groot volk valt dit land aan. Een machtig, ontelbaar leger. Als een leeuw verslindt het alles met zijn tanden. Israël, mijn wijnstruik, wordt helemaal verwoest. Mijn vijgenboom, Israël, zit wit als schuim. Het leger schilt mijn vijgenboom helemaal kaal en werpt hem weg. De takken zijn kaal en wit geworden. Huil zoals een meisje huilt, omdat de man met wie ze zal trouwen is gedood. Er kunnen geen meeloffers en wijnoffers meer worden gebracht in de tempel van de Heer. De priesters, de dienaren van de Heer, zijn diep bedroefd. De akkers zijn kaal, het land treurt, want het graan is vernietigd. De druiven zijn verdroogd, de olijven hebben geen olie. De boeren en wijnboeren zijn wanhopig. Ze jammeren over het graan en de druiven, want de hele oogst is vernield. De wijnstruiken zijn verdroogd en de vijgenbomen hangen slap van droogte. De granaatappelbomen, de palmen, de appelbomen, alle bomen zijn verdroogd. Alle vreugde is verdwenen. Priesters, doe rouwkleren aan en huil. Jammer het uit, jullie die bij het altaar dienen. Slaap in rouwkleren, dienaren van mijn God. Want er kunnen geen meeloffers en wijnoffers meer worden gebracht in de tempel van jullie God. Roep het volk op om niet meer te eten, om God te laten zien dat ze spijt hebben van hun ongehoorzaamheid aan hem. Roep een vergadering bij elkaar, leiders van het volk. Kom allemaal naar de tempel van jullie Heere God. Roep het uit tot de Heer. On continue jusqu'à la fin. Wat een verschrikkelijke dag komt eraan. Het is de dag van Gods straf. Op die dag verwoest de Almachtige God alles. Alles wat eetbaar is, verdween voor onze ogen. De vreugde is uit de tempel van onze God verdwenen. Het zaad ligt verdroogd in de aarde. De voorraadschuren zijn leeg. De bakken voor het graan zijn kapot, want er is geen graan. Hoor hoe het vee kreunt van de honger. De koeien zijn verzwakt, doordat er geen gras is. Ook de schapen sterven van de honger. Ik roep het uit tot uw Heer. Want vuur heeft de graslanden verbrand en de bomen verschroeid. Zelfs de wilde dieren smeken tot u, want de beken zijn opgedroogd en de steppen zijn door het vuur verbrand. Amen. Je pense que vous avez lu en français, les francophones. Je peux traduire.
Ik hoop dat jullie het ook in het Frans hebben Donc pour geleerd. des raisons de temps, je ne vais pas lire en français. Doordat we niet genoeg tijd hebben, ga ik niet lezen in het Parce que Frans. ce texte de Joël, nous le connaissons. Want de tekst van Joël 1 kennen we J'avais déjà allemaal. prêché là-dessus. Ik had er al hierover gepredikt. Mais nous allons aller dans Actes, dans le Nouveau Testament. We zullen naar het Nieuwe Testament Dans gaan. Actes chapitre 3. In Handelingen 3. Actes chapitre 3. Verset 19. Actes chapitre 3, verset 19. Nous lisons en néerlandais. Bon, je lis en français, elle va lire en néerlandais. Répentez-vous donc et convertissez-vous pour que vos péchés soient effacés, afin que des temps de rafraîchissement viennent de la part du Seigneur. Acte combien? 3, 19. Maar als jullie nu spijt hebben en in Jezus gaan geloven, zal God jullie vergeven dat jullie hem ongehoorzaam zijn geweest. Alles wat jullie verkeerd gedaan hebben, zal hij dan helemaal wegdoen. Dan zal God jullie rust en vrede geven. Amen. Bien-aimés, le texte de Joël nous parle de la destruction. De tekst van Joël gaat over vernietiging. Le peuple de Dieu est tombé dans des problèmes, Het volk van God kwam terecht in dans problemen. la pauvreté, Het kwam terecht in armoede. dans les échecs. Het kwam terecht in Le faalsituaties. peuple de Dieu a été dépouillé. Het volk van God werd volledig verwoest. Alors Dieu a lancé un appel. Dus God heeft een oproep gedaan. Dieu leur a dit, regardez ce qui vous est arrivé. God zegt van kijk naar wat er is gebeurd met jullie. Regardez ce qui s'est passé. Kijk naar wat er is gebeurd. Regardez comment l'ennemi vous a détruit. Kijk hoe de vijand jullie heeft verwoest. Et vous voyez, il cite ici les ennemis, les choses qui ont détruit le peuple de Dieu. En God noemt ook op alle vijanden, alles wat het volk van God heeft Et vous verwoest. voyez ici, l'attaque est surtout sur le plan économique. En we zien dat hier het aanval vooral op het economische vlak is. C'est sur l'agriculture. Hier gaat het over landbouw. Et nous devons savoir que le peuple de l'époque, c'était un peuple agricole. We moeten weten dat vroeger het ging over een landbouw. Ils vivaient de Ze l'agriculture. leefden door het landbouw. Et vous voyez, il dit que le Gélec, il cite les animaux qui ont détruit les récoltes, les richesses du peuple de Dieu. In vers 4 worden alle dieren opgenoemd die het land van God heeft verwoest. Le Gélec, De sprinkhanen, le gazam. Le gazam, c'est dans Joël. verslinders, oui. C'est dans Joël. Zit dan zo, hè. Le asile, Verslinder. ce sont eux qui ont dévasté tout ce que Israël avait. Het waren de dieren die alles hebben kaalgevreten van Ils Israël. ont tout dévasté, Ze hebben alles verwoest. de sorte que le peuple de Dieu n'a plus de ressources. Zodat het volk van God eigenlijk niets meer heeft. Ils n'ont plus de ressources. Ze hebben niets meer. Vous savez, quand tu n'as pas à manger, Wanneer je geen eten hebt, quand tu n'as pas de nourriture, wanneer je geen voedsel hebt, quand tu n'as pas de ressources. wanneer je niets hebt waarop je terug kunt vallen. Aujourd'hui ici, nous ne sommes plus une population agricole. Vandaag de dag leven we niet meer door landbouw. Nous sommes une population industrielle, We leven in een industriële samenleving. une population de services. Een tijd waar er vooral diensten zijn. Nous procurons notre nourriture, notre revenu du travail industriel. We krijgen onze voedsel door industriële werk. Même s'il y a l'agriculture, c'est plus l'agriculture industrielle. En ook al is er landbouw, het gaat meer om industriële landbouw. C'est comme si à notre époque, il n'y a plus de travail. Het is alsof er in onze tijd geen werk meer is. Et quand il n'y a pas de travail, En wanneer er geen werk is, nous tombons dans la pauvreté. vallen wij in armoede. Nous tombons dans la pauvreté, dans la misère. Vallen wij in armoede en miserie. Nous ne pourrons plus payer nos loyers. We kunnen onze huur niet meer Nous ne betalen. pourrons plus assurer le transport. We kunnen niet meer transport betalen. Nous ne pourrons plus
nous payer des habits, We kunnen niet meer kleren kopen. nous tombons dans la pauvreté. We vallen in armoede. Nous tombons dans la misère. We vallen in misère. Et c'était la situation des enfants d'Israël. En het was de situatie van de kinderen van Tout ce Israël. qui leur procurait un revenu, Alles wat aan hun geld tout ce opleverde, qui leur procurait de la nourriture, alles wat voedsel opleverde, tous leurs moyens de vivre al hun manieren om te kunnen leven, ont été détruits par l'ennemi. werd verwoest door de vijand. Alors Dieu leur dit, écoutez, Dus God zegt tegen hun van luister, regardez ce qui se passe sur vous. kijk wat er gebeurt met jullie. Regardez ce qui vous est arrivé. Kijk wat er is gebeurd. Ce qui vous est arrivé, c'est quoi? Wat er gebeurd is, C'est le gélec, het is de sprinkhanen, le hasil, de kaalvreters le gazan. en de sprinkhanen. Pour nous aujourd'hui, ce sont les démons. Vandaag de dag voor ons zijn het de demonen. Ce sont les démons. Het zijn demonen. Bien aimés, nous devons savoir que la plupart des choses qui se passent dans le monde spirituel a une cause, dans le monde physique, a une cause spirituelle. We moeten weten dat alles wat gebeurt in de fysieke wereld heeft oorzaak in de spirituele wereld. Vous pouvez vous rappeler de ce qui s'est passé ces derniers temps en Espagne. Bijvoorbeeld, jullie kunnen zich terug herinneren wat er is gebeurd. Comment l'inondation a tué beaucoup de gens. Hoe een overvloed veel mensen heeft vermoord. Sur le plan humain, nous pensons que c'est une catastrophe naturelle. Op de fysieke vlak zouden wij zeggen het is een normale situatie. Mais nous qui connaissons la parole de Dieu, Maar wij die het woord van God kennen, nous savons que la cause pourrait être spirituelle. wij weten dat de oorzaak spiritueel is. Comment le savons-nous? En hoe weten wij dat? Lorsque nous allons dans le livre de Job, Wanneer we in het boek van Job gaan, nous savons que Job a perdu ses richesses. we zien dat Job zijn rijkdommen is verloren. Job a perdu ses bœufs. Hij heeft zijn dieren On verloren. nous dit que ce sont les Sabiens qui sont jetés sur les bœufs qui les ont détruits. In de Bijbel staat de Sabeenen zijn dieren allemaal hebben On vermoord. nous dit que Job a perdu ses serviteurs. We hebben gehoord dat Job al zijn dienaars kwijt is geraakt. On nous dit que c'est la tornade qui est tombée sur les serviteurs qui les ont tués. Staat in de Bijbel dat er een tornado kwam en heeft al zijn dienaars On nous dit vermoord. que Job a perdu ses enfants Er wordt gezegd dat Job zijn kinderen kwijt is geraakt. parce que la maison où ils habitaient s'est effondrée et les a tous tués. Omdat het huis waarin ze woonden neerstortte. En Mais heeft la hen allemaal révélation de la vermoord. parole de Dieu nous dit que Maar het woord van God zegt, c'est Satan qui était derrière ces choses. het was de duivel die achter al deze dingen was. Sur le plan physique, Op fysieke vlak, nous voyons des destructions, we zien vernietiging. nous voyons des pertes. We zien dat dingen verloren Mais la gaan. Bible nous dit que c'était Satan Maar de Bijbel zegt dat het de duivel qui is. est derrière toutes ces catastrophes et ces destructions. Die achter alle vernietigingen Donc nous zijn. voyons, si nous faisons le parallélisme avec notre vie, Dus als we een link maken met ons eigen leven, nous devons savoir qu'il y a beaucoup de choses dans notre vie, dan moeten we weten dat er veel in ons leven is. que ce soit sur le plan financier, Op financiële vlak. que ce soit les enfants qui se rebellent, Of kinderen die niet gehoorzamen. qui par exemple qui ne vont pas à l'école, Kinderen die niet naar school gaan. qui n'arrivent pas à avancer dans les études, Of onze kinderen die niet vooruit kunnen gaan in ou de qui ont des studies. problèmes mentaux. Of mentale problemen hebben. Nous devons peut-être savoir que peut-être nos échecs sur le plan financier, Of hoe we falen op financiële vlak. ou que les mariages qui se cassent, Of huwelijken die stuk gaan. que nos situations économiques sont désastreuses. Onze economische toestanden zijn vreselijk. Nous devons savoir qu'il y a une cause We spirituelle. moeten weten dat er een spirituele oorzaak Et is. c'est ce que Dieu révèle à son peuple dans ce passage. En het is wat God eigenlijk aan zijn volk openbaart. Non seulement Dieu leur dit que c'est le gélec, le gazam, le hazil qui ont détruit, Niet enkel zegt hij dat het de sprinkhanen en de kaalvreters zijn. mais Dieu leur donne la solution. Maar God geeft ook aan hun een oplossing. La solution, c'est le jeûne et la prière. En dat is door te vasten en te bidden. La solution, c'est qu'ils doivent crier à Dieu. De oplossing is dat ze tot God moeten roepen. La solution, ils doivent crier à Dieu. Ze moeten roepen tot God. Ils doivent pleurer. Ze moeten wenen. Et vous savez, l'appel de Dieu dans ce texte-là,
En de oproep van God in de tekst. Dieu s'adresse à tout le monde. God was tegen iedereen aan het praten. Dieu lance l'appel aux vieillards. God is een oproep aan het doen voor de Dieu ouderen. lance l'appel aux enfants. Hij doet een oproep tot aan de kinderen. Dieu lance l'appel même aux ivrognes. Hij roept zelf voor tot mensen die zat zijn. On peut mettre les ivrognes dans la catégorie des sans-abri. We kunnen hun in de categorie plaatsen van dakloze mensen. Dieu lance l'appel aux sacrificateurs, serviteurs de l'Éternel. God maakt ook een oproep tot zijn dienaren. Dieu lance l'appel aux hommes et aux femmes. Hij maakt een oproep tot mannen en vrouwen. Dieu leur dit de faire une convocation solennelle. Hij zegt tegen hun om elkaar te roepen en bijeen te komen. Et Dieu leur dit qu'ils crient, qu'ils prient, qu'ils jeûnent, qu'ils crient à Dieu. En God zegt dat ze moeten bidden, roepen tot hem. Dieu leur dit s'ils font ça, En God zegt als ze het doen, et nous allons voir qu'est-ce que Dieu leur promet. we zullen zien wat God aan hen belooft. Dans Joël chapitre 2. In Joël hoofdstuk 2. À partir du verset 11, Vanaf vers 11. lisons en néerlandais. Et les francophones, vous suivez en même temps. De Heer voert zijn leger aan. Het is ontelbaar groot. Want hij is machtig en doet wat hij heeft gezegd. Wat vreselijk is de dag van Gods straf. Wie kan die dag overleven? On continue jusqu'à la fin. Maar ook nu nog, zegt de Heer, kom terug bij mij. Dien mij met je hele hart. Laat zien dat jullie werkelijk spijt hebben van alles waarin jullie mij ongehoorzaam zijn geweest. Scheur maar niet je kleren als teken van verdriet. Scheur liever je hart. Kom terug bij jullie Heer God. Dan zal hij medelijden met jullie hebben, want hij is geduldig, liefdevol en goed. Kom terug, dan zal hij zijn plannen misschien wel willen veranderen. Dan zal hij jullie misschien niet straffen met de rampen waarover hij heeft gesproken. Wie weet zal hij in plaats daarvan zelfs wel goed voor jullie willen zijn, zodat er genoeg eten en wijn zal zijn om hem weer meeloffers en wijnoffers te brengen. Blaas op de ramshoorn in Jeruzalem. Roep de mensen op om niet meer te eten, als teken dat ze spijt hebben. Laat iedereen naar Jeruzalem komen. Roep de leiders bij elkaar. Breng zelfs alle kinderen en baby's mee. Laten zelfs bruid en bruidegom die net hun bruiloft vieren naar Jeruzalem komen. Laten de priesters, de dienaren van de Heer, huilen van spijt tussen de voorhal en het altaar. Laten ze zeggen: Heer, heb medelijden met uw volk. Zorg ervoor dat niet een ander volk over ons zal heersen. Dat ze ons niet zullen bespotten en niet zullen zeggen: waar is nu hun God? Het antwoord van de Heer op spijt. Dan zal de Heer medelijden hebben met zijn land. Hij zal zijn volk vergeven. De Heer zal antwoorden: ik zal jullie weer graan, wijn en olijfolie geven. Jullie zullen weer genoeg te eten hebben. Ik zal ervoor zorgen dat jullie niet langer uitgelachen en bespot worden door andere volken. Ik zal dat leger dat uit het noorden is gekomen wegjagen naar de woestijn. Het voorste deel van het leger zal ik naar de zee in het oosten jagen. En het achterste deel van het leger zal ik wegjagen naar de zee in het westen. Ze zullen sterven en de stand zal tot op een grote afstand te ruiken zijn. Want de Heer heeft iets geweldigs gedaan. Wees niet bang, land, maar juich en jubel. Want de Heer heeft geweldige dingen gedaan. Wees niet bang, wilde dieren. Want de planten in de wildernis zullen weer groen worden. Er zullen weer vruchten aan de bomen komen. Er zullen weer druiven groeien en de wijnstruiken en olijven aan de olijfbomen. Bewoners van Jeruzalem, juich en wees blij voor jullie Heer God. Want ik zal jullie een leraar geven die jullie zal leren hoe jullie moeten leven. Dan zal ik jullie weer voldoende regen geven. Regen in de herfst en in de lente, net als vroeger. Jullie zullen weer veel graan, druiven en olijven oogsten. Ik heb dat leger van springende, knagende en kaalvretende sprinkhanen op jullie afgestuurd. Maar ik zal jullie vergoeden wat zijn in die jaren
hebben opgegeten. Jullie zullen meer dan genoeg te eten hebben. Jullie zullen jullie Heer God prijzen, die zulke bijzondere dingen bij jullie heeft gedaan. Mijn volk zal nooit meer voor schut staan. De dag van de Heer. On peut s'arrêter au verset 26. Want het is oké, c'est ça. Ça va. Amen. Je vais lire quand même pour les francophones. Ik zal snel lezen voor de Franstaligen. Il est écrit ici, Dus er staat geschreven. l'Éternel fait entendre sa voix devant son armée, car son peuple est immense et l'exécuteur de sa parole est puissant. Car le jour de l'Éternel est grand, il est terrible, qui pourra le soutenir? Maintenant encore, dit l'Éternel, revenez à moi de tout votre cœur, avec des jeûnes, avec des pleurs et des lamentations. Déchirez vos cœurs et non vos vêtements, et revenez à l'Éternel votre Dieu, car il est compatissant et miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté. Il se répand des mots qu'il envoie. Alléluia. Amen. Dieu, c'est le caractère de Dieu, c'est quoi? Dieu, c'est un Karaktereigenschap Dieu, van God is. il est compatissant. Hij is een God die medelijden heeft. C'est-à-dire que quelqu'un, quand il voit quelqu'un dans la souffrance, Het wil zeggen, wanneer hij ziet dat iemand aan het lijden is, il est touché. hij wordt geraakt. Dieu n'est pas quelqu'un, quand il nous voit dans la souffrance, Hij is niet een persoon die wanneer hij ons il ziet est lijden, insensible. dat hij het hem niets uitmaakt. Quand Dieu nous voit dans la souffrance, il est touché. Wanneer hij ons ziet lijden, dan is hij geraakt. Ça lui fait mal. Het doet hem pijn. Et non seulement ça lui fait mal, Niet enkel raakt het hem, mais il veut intervenir pour nous faire sortir de cette hij situation. wil ertussen komen om ons uit de situatie te halen. C'est cela ce que signifie le terme compassion. Dat betekent medelijden. La Bible déclare que Dieu, c'est un Dieu miséricordieux. De Bijbel zegt dat God een genadevolle God is. C'est un Dieu de miséricorde. Het is een genadevolle God. C'est un Dieu qui peut pardonner. Hij is een God die kan vergeven. C'est un Dieu qui est généreux. Hij is een God die vrijgevig C'est un is. Dieu qui veut te faire du bien. Hij is een God die aan jou goed wil doen. Et c'est ça qu'il dit ici. En dat is wat er staat geschreven. Il dit quoi? Hij zegt, Il est lent à la colère. hij wordt niet snel boos. Il est riche en bonté. En hij is rijk in goedheid. Dieu est lent à la colère. Hij is traag om boos te worden. Normalement, quand nous violons la loi de Dieu, Normaal gezien, wanneer we het wet van God il doit nous breken, punir immédiatement. hij moet ons direct straffen. Mais la Bible déclare que Dieu n'agit pas automatiquement. Maar de Bijbel zegt dat God niet direct... Pourquoi Dieu n'agit pas directement? hij straft niet direct, waarom? Parce qu'il nous donne le temps pour changer. Omdat hij aan onze tijd geeft om te veranderen. Il va nous avertir. Hij waarschuwt ons Il niet. va nous envoyer des gens. Hij stuurt naar ons mensen. Il va vraiment faire tout pour nous faire sortir de Hij la zal situation. alles doen om ons uit de situatie te halen. Mais quand nous ne voulons pas écouter, Maar wanneer we niet willen luisteren, c'est alors qu'il envoie le jugement. het is dan dat hij zijn straf zal sturen. Excusez-moi. Mais on nous dit aussi que il se répand des mots qu'il envoie. Daarnaast wordt er ook gezegd dat hij de woorden die hij stuurt weer ontneemt. Nous sommes au verset We 13. zijn in vers 13. Il se répand des mots qu'il envoie. À la fin du verset 13. Hij zal jullie misschien niet straffen. Vous voyez, quand Dieu veut détruire, Dus wanneer God wil vernietigen, il ne détruit pas directement. hij doet het niet direct. Il envoie d'abord un message aux gens, Hij stuurt eerst een boodschap tot de à son mensen, peuple, aan zijn volk, pour dire, écoutez, om te zeggen van luister, selon ma loi, volgens mijn wet, je dois juger le péché. ik moet zonde veroordelen. Je dois juger le mal. Ik moet kwaadheid Je dois veroordelen. juger la rébellion. Ik moet rebellie veroordelen. Mais je ne le fais pas maintenant. Maar ik zal het niet nu doen. Je vous demande simplement de changer. Ik vraag enkel aan jullie om te veranderen. Je vous demande simplement de vous Ik repentir. vraag aan jullie om jullie om te keren. Changez votre manière de vivre. Verander jullie manier om te leven. Changez votre manière de penser. Verander jullie manieren om te denken. Alors je vais vous épargner. Dan zal ik
jullie niet Et staan. lorsque nous changeons, En wanneer we veranderen, il ne peut plus envoyer le malheur qu'il a prévu d'envoyer. dan zal hij niet meer tot ons de straf sturen Nous die hij voyons cela ons. dans la Bible, dans beaucoup de situations dans la Bible. Dat zien we terug in meerdere situaties in de Bijbel. Pour Ninive, Dieu voulait détruire Ninive. Bijvoorbeeld Ninive, God wou het verwoesten, Mais Dieu a envoyé Jonas. maar God stuurde Jonas. Et lorsque Jonas a proclamé la parole, En wanneer Jonas het woord van God heeft il a dit verklaard, encore 3 jours, en hij zegt nog 3 dagen, Ninive sera détruite. dan zal Ninive verwoest worden. Mais lorsque les habitants de Ninive ont entendu, Maar toen de bewoners van Ninive dat hebben et gehoord, même le roi, la nouvelle est arrivée au palais, en zelfs de koning heeft het gehoord, la Bible déclare qu'ils se sont repentis. de Bijbel zegt dat ze zich hebben Ils omgekeerd. ont porté des sacs. Ze hebben zakken aangedaan. Ils se sont couchés par terre. Ze gingen liggen op de grond. Ça, c'est leur signe extérieur pour exprimer la repentance. Dat is hun fysieke manier om... Pour la repentance. Dat is hun manier eigenlijk, fysieke manier om te tonen dat ze berouw hebben. C'est le signe qu'ils disent à Dieu, nous reconnaissons que nous avons péché contre toi. Teken dat ze aan God tonen eigenlijk, wij hebben door dat wij gezondigd hebben tegen Et comme jou. tu nous interpelles, En omdat jij ons roept, nous prenons la décision d'abandonner notre mauvaise manière de we vivre. nemen de beslissing om onze slechte manier om te leven achter Et te la Bible laten. nous dit que Dieu n'a pas détruit En de Ninive. Bijbel zegt dat God Ninive niet heeft Et vous verwoest. voyez, qu'est-ce qui s'est passé? En wat is er gebeurd? Plusieurs siècles après, Meerdere eeuwen later, une nouvelle génération qui était là, een nieuwe generatie kwam, mais qui ne se sont pas repentis, maar die zich niet heeft omgekeerd. qui n'ont pas crié à Dieu, Die hebben niet tot God geroepen. qui n'ont pas prié, qui n'ont pas jeûné. Ze hebben niet gebeden, niet gevast. Dieu a envoyé un jugement sur eux. God heeft een veroordeling op hun Donc gestuurd. le plan de Dieu, c'est comment Dus Dieu Gods fonctionne. plan is hoe God werkt is. Quand il y a le mal, Wanneer er kwaad quand il is. y a le mal, Wanneer er kwaad is. Dieu va juger. God zal het veroordelen. Une maison où il y a le mal, Een huis waar er kwaad une is. famille où on pratique le mal, Een gezin waar iedereen kwaadheid on doet. pratique le péché, Waar er zonde is. on fait des choses que Dieu déteste, Waar men dingen doet dat God haat. on pratique la sorcellerie, We doen aan hekserij. on pratique l'injustice. Men doen aan oneerlijkheid. Dieu va juger cette famille. God zal het gezin veroordelen. Dieu va juger cette maison. God zal hun huis Dieu va veroordelen. juger cette communauté. God zal hun omgeving veroordelen. Et bien aimé, En geliefde, lorsque je regarde ce qui se passe aujourd'hui wanneer ik zie en Europe, alles wat er gebeurt in avec Europa, des lois qu'on est en train de prendre contre Dieu, met wetten die we maken tegen God, les lois pour promouvoir l'homosexualité, wetten om homoseksualiteit aan te moedigen, les lois où on favorise la sorcellerie. wetten waar men hekserij bevoordeelt. Bien aimé, le jugement de Dieu est en route. Gods veroordeling is onderweg. Et vous savez pourquoi le jugement de Dieu retarde encore un peu? En weten jullie waarom Gods veroordeling niet direct komt? À cause de nos prières, Het is door onze à gebeden. cause de nos jeûnes, Het is door ons à vasten. cause du fait que nous crions à Dieu. Het is door het feit dat we roepen tot God. C'est pourquoi Dieu retient son jugement. Daarom houdt God nog zijn veroordeling. Et vous, nos enfants, En jullie, onze kinderen, c'est pourquoi vous devez apprendre maintenant comment jeûner, prier. daarom moeten jullie nu leren hoe je moet bidden en vasten. Ce que nous faisons maintenant, c'est pour vous enseigner. Wat we nu doen, is om aan jullie te leren. Parce qu'à notre époque, du fait que nous crions à Dieu, Want in onze tijd nu, het feit dat wij roepen tot God, nous jeûnons et nous prions, we vasten en we bidden, Dieu va reporter le jugement. God zal zijn veroordeling Dieu vertragen. va freiner un peu le jugement. Hij zal zijn veroordeling een beetje vertragen. Mais lorsque ça sera votre époque, Maar wanneer het aan jullie beurt is, jullie tijd, aujourd'hui vous avez 10 ans, 15 ans, peut-être 20 ans, nu zijn jullie 10 jaar, 15, 20 jaar oud, mais demain vous serez des adultes, maar morgen zullen jullie volwassenen vous zijn. serez des enfants. Jullie zullen jullie eigen kinderen hebben. Mais le mal va continuer. Maar het kwaad zal verder gaan. Mais si vous ne jeûnez, ne priez pas, Maar als jullie niet bidden en vasten, le jugement de Dieu va tomber sur vous et sur vos dan enfants. zal de veroordeling van God op jullie en jullie kinderen vallen. Donc ce que nous faisons maintenant, Dus wat wij nu doen, vous êtes maintenant à l'école. jullie zijn nu
op school. Ce que nous faisons, vous devez regarder cela attentivement. Wat wij doen, moeten jullie aandachtig bekijken. Comment est-ce que nous devons apaiser la colère de Dieu? Hoe moeten wij Gods woede? C'est par la repentance. Het is door vergeving C'est te par maken. le jeûne. Het is door te vasten. C'est par des prières. Het is door C'est gebeden. par des cris. Het is door te Nous roepen. devons crier à Dieu. We moeten roepen tot God. Dieu pardonne le péché d'homosexualité. God vergeeft de zonde van Dieu homoseksualiteit. pardonne les injustices. God vergeeft oneerlijkheid. Dieu pardonne le sang des innocents qui sont versés. Vergeef het bloed van onschuldige mensen die worden Dieu gegoten. pardonne l'idolâtrie de nos peuples. God vergeeft idolatrie van Dieu onze pardonne volk. les péchés de nos dirigeants. God vergeeft de zonden van onze leiders. Dieu pardonne les péchés de nos familles. De zondes van onze gezinnen vergeeft. Quand tu vois ton père faire quelque chose qui n'est pas mauvais, tu sais que c'est mauvais. Tu dois aller dans la prière pour dire, Dieu pardonne mon père. Wanneer je ziet dat jouw vader iets doet dat slecht is, dan ga je in jouw kamer en bid en zeg: God, vergeef mijn vader. Ce n'est pas ton travail de le juger. Het is niet jouw plaats om hem te Ce que veroordelen. Dieu te demande, c'est de prier, de jeûner pour le pécheur. Wat God vraagt is om te bidden en te vasten voor de Lorsque zondaar. tu jeûnes et que tu pries pour tes parents, Wanneer je bidt en vast voor jouw ouders, Dieu est un Dieu miséricordieux. God is een genadevolle God. Il dit, il va se repentir du mot qu'il veut envoyer. Hij zegt dat hij het woord die hij wil sturen tegen jullie zal tegenhouden. Alléluia. Au verset 14. In vers 14. Qui sait qu'il ne reviendra pas et ne se repentira pas? Au verset 14. Et ne laissera pas après lui la bénédiction. Wie weet zal hij in plaats daarvan zelfs wel goed voor jullie willen zijn, zodat er genoeg eten en wijn zal zijn om hem weer mee. Non seulement Dieu se répand de malheurs qui va envoyer sur toi et sur ta famille, Niet enkel houdt God zijn veroordeling tegen, mais à la place du malheur, en in plaats van veroordeling, lorsque tu te répands, wanneer jij om vergeving lorsque vraagt, nous nous repentons, wanneer we ons omkeren, la parole de Dieu nous dit quoi? het woord van God zegt, Il nous donne la bénédiction. hij geeft aan ons zegen. Il nous laisse la bénédiction. Hij laat zegen op ons La komen. bénédiction, ça comprend toutes choses. Zegen omvat alles. C'est la santé, Het is gezondheid, c'est la paix, het is vrede, c'est la guérison, het is genezing, c'est la réussite, het is slagen, c'est la prospérité. rijkdom. Dieu nous laisse la bénédiction. God geeft aan ons Mais zegen. la condition, c'est quoi? Maar Nous devons nous voorwaarde repentir. is, we moeten omkeren. Et le signe que nous sommes repentis, En een teken dat wij omkeren tot God c'est la prière, is bidden par le jeûne, door te vasten. par des cris à Dieu. Roepen tot God. Et aussi en changeant, en abandonnant nos mauvaises manières de vivre. Door te veranderen en onze slechte manieren van leven achter te laten. En vivant conformément à la parole de Dieu. Door te leven volgens het woord van God. Si tu étais un menteur, tu dois abandonner le Als mensonge. je een leugenaar was, dan moet je leugens Si achterlaten. tu étais un voleur, tu es un voleur, tu dois abandonner le vol. Als je een dief bent, dan moet je diefstal achterlaten. Si tu es un enfant qui est rebelle, tu dois abandonner la rébellion. Als je een rebelse kind bent, dan moet je rebellie achterlaten. Si tu es un enfant ou personne qui regarde des films pornographiques, tu dois abandonner cela. Als je een kind bent die pornografische films bekijkt, dan moet je het achterlaten. Si tu es quelqu'un qui ne prie pas, tu dois revenir à la prière. Als je iemand bent die niet bidt, dan moet je terugkomen tot het gebed. Si tu es quelqu'un qui n'est pas intéressé à Dieu, tu dois maintenant commencer à t'intéresser à Dieu. Als je een persoon bent die niet geïnteresseerd is in God, dan moet je geïnteresseerd worden in Si God. tu es quelqu'un qui était éloigné de Dieu, tu dois maintenant revenir vers Dieu. Als je een persoon waart die ver was van God, dan moet je nu terugkomen tot bij God. Jacques nous dit, approchez de Dieu, il s'approchera de vous. Jacques, l'épître de Jacques. Jacobus zegt, Approchez-vous de Dieu kom dichter bij God et il s'approchera de vous. en hij zal ook dichter bij jullie komen. Ésaïe 59 nous dit, Jesaja 59 zegt, la main de Dieu n'est pas trop courte pour agir. de hand van de Heer is niet te kort om te La werken. main de Dieu n'est pas incapable de te secourir. Het hand van God is niet onmogelijk om jou te redden. La Bible déclare que la main de Dieu est forte, elle est puissante.
De Bijbel zegt dat de hand van God machtig en krachtig is. Vous savez, lorsque Moïse a fait un miracle, Toen Mozes een wonder deed, les magiciens de Pharaon ne pouvaient pas le faire. de magiërs van de farao konden het ook niet. Ils ont dit, ça c'est le bras de Dieu. Ze zeiden van, dit is het hand van God. Ça c'est la main de Dieu. Dit is het hand van God. La main de Dieu, c'est le Saint-Esprit, la puissance du Saint-Esprit. Het hand van God is eigenlijk de macht van de Heilige Geest. Mais la Bible nous dit quoi? Maar de Bijbel zegt, Pourquoi la main de Dieu ne nous secourt pas? waarom redt de hand van God ons niet? Ce sont nos péchés. Het is door onze Ce sont nos zondes. crimes Het is door Ce sont nos onze fautes. kwaadheid, door onze fouten, qui empêchent Dieu de nous aider, die God tegenhouden om ons te helpen, de nous secourir. om ons te redden. Vous savez, le grand péché, c'est quoi? Grote zonde, wat is Ce het? n'est pas d'abord aller casser le magasin. Het gaat er niet om eerst een winkel Ce n'est pas Nee, aller dat is dat, hè? violer l'enfant de quelqu'un. of een kind van iemand te verkrachten. Tout cela vient comment? Hoe komt dit allemaal? Lorsque nous nous éloignons de Dieu. Het is wanneer we ons verwijderen van God. Lorsque tu t'éloignes de Dieu, Wanneer je jezelf verwijdert van tu God, deviens mauvais. dan word je slecht. Parce qu'en t'éloignant de Dieu, Want door jou te verwijderen van God, tu vas aller dans le camp du diable. dan ga je eigenlijk naar de kant Vous van de savez, duivel. lorsque Judas était avec le Seigneur Toen Jésus, Judas met de Heer Jezus was, la Bible déclare que Judas a quitté, de Bijbel zegt dat Judas il weg est is rentré dans les gegaan ténèbres. en hij is in het duisternis Et qu'est-ce qui terechtgekomen. s'est passé? En wat is er dan Le gebeurd? diable l'a utilisé pour trahir le Seigneur Jésus. De duivel heeft hem gebruikt om de Heer Jezus. Lorsque Caïn s'est éloigné de Dieu, Toen Kain zich heeft verwijderd van God, il est devenu mauvais. hij is slecht geworden. Sa descendance est devenue Zijn mauvaise. nakomelingen zijn slecht geworden. Et ils ont fait des mauvaises choses. En ze hebben slechte dingen gedaan. Et Dieu les a envoyé le jugement. En God heeft zijn veroordeling C'est gestuurd. pourquoi nous devons nous approcher de Dieu. Daarom moeten wij ons van God naar God toe komen. Même si tu as un grand péché, Ook al heb je een grote zonde, lorsque tu t'approches de Dieu, wanneer je dichter bij God komt, la gloire de Dieu détruit ton péché. Gods glorie vernietigt jouw zonde. La gloire de Dieu détruit ta méchanceté. Zijn glorie vernietigt jouw kwaadheid. La présence de Dieu te change. Gods aanwezigheid verandert jou. Ça, c'est le mystère de la présence de Dieu. En dat is een mysterie van Gods C'est aanwezigheid. pourquoi Dieu dit, revenez à moi. Daarom zegt God van, kom terug naar mij. Revenez à moi. Kom terug naar mij. Jésus a dit, venez à moi. Jezus zei van, kom naar mij Vous toe. tous qui êtes fatigués, chargés. Al jullie die belasten zijn. Nous sommes chargés de péché. Wij zijn belasten door Nous sommes zonde. chargés de mauvaises choses. We zijn belasten vol met La slechte raison, c'est dingen. quoi? En de reden waarom Parce que is, nous nous sommes éloignés de Dieu. het is omdat wij ons hebben verwijderd Nous van sommes God. allés dans le monde. We zijn in de wereld. Et vous savez, le prince de ce monde, c'est Satan. En de prins van de wereld is de duivel. Le diable va mettre dans ton cœur son caractère. De duivel zal in jouw hart zijn karakter Le diable plaatsen. veut reproduire en toi son caractère. De duivel wil in jou zijn karakter naar Le boven diable, brengen. je vous ai dit que c'est un meurtrier. Ik heb tegen jullie verteld dat de duivel een moordenaar is. Et il veut reproduire son caractère de meurtrier en toi. En hij wil zijn karakter van moordenaar terug. Le in diable, jou. c'est un voleur. Hij is een dief. Il veut reproduire son caractère en toi. Hij wil zijn karakter in jou doen. Le diable, c'est un impudique. Hij is een persoon die leeft in impudiciteit. Il veut reproduire son caractère en toi. En hij wil hetzelfde in jouw leven doen. C'est pourquoi le Seigneur Jésus a dit, venez à moi. Daarom zegt de Heer Jezus, kom naar mij. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés. Kom naar mij, al jullie die belasten en moe zijn. Venez à moi, vous qui avez beaucoup de péchés. Kom naar mij, al jullie die veel zonde hebben. Parce que lorsque nous venons à Jésus, Want wanneer we tot bij Jezus nous komen, venons dans la présence de Jésus. komen wij in de aanwezigheid van Jezus. Sa présence nous En change. zijn aanwezigheid verandert Il a ons. changé la vie de Marie de Magdala. Hij heeft het leven van Maria van Il a Magdalena changé la veranderd. vie de Paul, Saul de Hij Tarse. heeft het leven van Paulus Il a veranderd. changé Matthieu, Hij heeft Matthäus veranderd. Levi, Levi qui était veranderd. un gros, qui aimait beaucoup l'argent. Die veel van geld hield. Il a changé en apôtre. Hij heeft hem veranderd in een apostel. Jésus change, bien-aimé. Jezus verandert, geliefde. Jésus change. Hij verandert.
Jésus change les gens. Hij verandert mensen. Il veut te changer. Hij wil jou veranderen. Il veut te changer. Hij wil jou veranderen. Non seulement te changer, mais t'utiliser. Niet enkel jou veranderen, maar ook jou gebruiken. C'est pourquoi il lance l'appel de la repentance. Daarom doet hij een oproep van berouw. Nous continuons. We doen verder. Verset 15. Vers 15. Sonnez de la trompette en Sion. Publiez un jeûne, une convocation solennelle. Assemblez le peuple. Formez une sainte réunion. Assemblez les vieillards. Assemblez les enfants. Même les nourrissons à la mamelle. Que l'époux sorte de sa demeure et l'épouse de sa chambre. Blaas op de ramshoorn in Jeruzalem. Roep de mensen op om niet meer te eten als teken dat ze spijt hebben. Laat iedereen naar Jeruzalem komen. Roep de leiders bij elkaar. Breng zelfs alle kinderen en baby's mee. Laten zelfs bruid en bruidegom die net hun bruiloft vieren naar Jeruzalem komen. Il dit qu'ici, Hij zegt, c'est un appel qui s'adresse à tout le monde. het is een oproep die gedaan wordt aan iedereen. Ça s'adresse aux personnes âgées. Het wordt gedaan naar oude mensen. Ça s'adresse aux enfants, Het wordt gedaan naar kinderen, les nourrissons. baby's. Ça s'adresse aux époux, aux épouses. Het wordt gedaan aan mensen die getrouwd en Il dit, verloofd zijn. sortez de votre chambre. Hij zegt, kom uit jullie kamers. Ça veut dire quoi? Het wil zeggen, Abandonnez vos intimités. laat jullie intimiteit achter. Abandonnez, laissez de côté temporairement vos intimités. Laat jullie intimiteit voor een tijd achter. Publiez un jeûne. Aankondig een vaste aan. Criez à l'Éternel. Roep tot de Heer. Il dit, Éternel, épargne ton peuple. Zeg, Heer, heb genade voor jouw volk. Ne livre pas ton héritage à l'opprobre, Laat hem niet tot de vijand toe. aux railleries des nations. Laat hem niet voor naties om te verwoesten. Nous sommes au verset 17. We zijn bij vers 17. Pourquoi dira-t-on parmi les peuples où est leur Dieu? Men zal tegen het volk zeggen, waar is hun God? Bien, mais j'aimerais m'arrêter un peu ici. Ik zal graag hier willen. Vous savez pourquoi les païens n'ont pas de considération pour nous les chrétiens? Waarom hebben niet-gelovigen eigenlijk geen À cause de nos situations medelijden voor ons? financières et matérielles. Het is door onze financiële en materiële. Regardez par exemple combien de valeur les Européens et les Américains donnent aux Qatariens, aux gens de Koweït. Regardez un peu combien de valeur les Européens donnent à Qatar. Kijk hoeveel waarde eigenlijk Europeanen aan Qatar geven. Aux pays arabes. In de Arabische wereld. Parce qu'ils ont l'argent. Het is omdat zij daar geld hebben. Ils ont l'argent. Ze hebben geld. Ils sont respectés. Ze worden gerespecteerd. Mais pourquoi nous ne sommes pas respectés? En waarom worden wij niet gerespecteerd? Parce que nous n'avons pas de moyens financiers. Het is omdat wij geen financiële rijkdom hebben. Alors on se moque de nous. Dus wij worden uitgelachen. C'est pourquoi le prophète dit ici, Daarom zegt de profeet van Dieu, nous devons crier à Dieu. we moeten roepen tot God. Épargne-nous ton peuple. Heb genade voor ons, jouw volk. Épargne-nous ton peuple. Heb genade voor ons. Pourquoi les gens vont dire, où est leur Dieu? Waarom zullen mensen zeggen van waar is hun God naartoe? Il dit, Éternel, épargne ton peuple, ne livre pas ton héritage à l'opprobre. Er staat geschreven, Heer, heb medelijden met uw Aux volk. railleries des nations. Zorg ervoor dat niet een andere volk, Pourquoi dira-t-on parmi les peuples, où est leur Dieu? dat ze niet ons zullen bespotten en zeggen, waar is nu hun God? Bien-aimé, il y a un problème de l'évangile en Afrique. Er is een probleem van evangelie in Il y a un Afrika. problème de l'évangile en Afrique. Er is daar een probleem. Il y a un problème de chrétienté en Afrique. Er is een probleem van christendom in Afrika. Nous faisons des jeûnes en Afrique, on fait des jeûnes de 40 jours. In Afrika doet men vaste periodes van 40 Dans dagen. chaque coin de la rue, il y a des églises. In elke hoek, in elke straat is er een kerk. Mais la situation ne peut que s'empirer. Maar de situatie wordt slechts slechter. Bien aimé, ce n'est pas normal. Dat is niet normaal.
Alors ça veut dire que ce n'est pas le Dieu de la Bible qu'on prêche en Afrique. Het wil zeggen dat het niet de God van de Bijbel is die wij prediken in Ça veut dire que ce n'est pas la parole de Dieu qui est pratiquée par les chrétiens en Afrique. Het wil zeggen dat het niet het woord van God is dat mensen in Afrika beleven. Parce que si c'est la parole de Dieu que nous vivons, nous prêchons, Want als het woord van God is volgens wie we leven. et si c'est la parole de Dieu que nous pratiquons, les chrétiens pratiquent. En als het woord van God is dat christenen leven dagelijks, L'Afrique devait sortir de l'opprobre. dan zal Afrika uit armoede moeten komen. L'Afrique devait sortir de la situation de pays sous-développés qui doivent recevoir de l'aide Dan moest Afrika uit de positie komen van ongedevelopeerde et landen. devient un continent qui aide les autres nations. En een continent worden die andere naties helpt. Il y a un problème. Er is een probleem. Ce n'est pas le Dieu Jésus-Christ qui est prêché en Afrique Het is niet de God Jezus Christus die gepredikt wordt in ou qui Afrika. est vécu par les chrétiens de l'Afrique. Of die geleefd worden door de christenen van in Afrika. Il dit, ne livre-toi pas ton peuple aux railleries des nations. Er staat van, laat jouw volk niet bespot worden. Beaucoup de gens nous disent, surtout les jeunes, disent, mais si Dieu existe, pourquoi l'Afrique est dans la pauvreté? Veel niet-gelovigen zeggen van, maar als God bestaat, waarom is Afrika dan in C'est armoede? la raillerie des nations. Het is bespotting. C'est la raillerie des nations. Bespotting. Alléluia. Bien-aimés, lorsque nous continuons Geliefden, wanneer we verder gaan, au verset 18, in vers 18, l'Éternel est ému de jalousie pour son peuple et il épargne son peuple. dan zal de Heer medelijden hebben met zijn land. L'Éternel répond au verset 19. In vers 19 Il dit staat, à son peuple, voici je vous enverrai du blé, du mou et de l'huile, et vous serez rassasiés. Je ne vous livrerai plus à l'opprobre parmi les nations. vers 19 antwoordt God met, ik zal jullie weer graan, wijn en olijfolie geven. Jullie zullen weer genoeg te eten hebben. Dieu dit ici à son peuple, God zegt tegen zijn volk, lorsque vous répondez à mon appel, wanneer jullie antwoorden op mijn oproep, vous vous repentez, jullie bekeren zich, vous jeûnez, jullie vasten, vous priez, jullie bidden, je vais répondre. ik zal antwoorden. Je vais répondre. Ik zal antwoorden. Je vous enverrai du blé. Ik zal aan jullie graan sturen. Je vous enverrai du mou et de l'huile. Ik zal jullie wijn en olijfolie geven. Et vous serez rassasiés. En jullie zullen genoeg te eten hebben. Je ne vous livrerai plus à l'opprobre parmi les nations. Ik zal ervoor zorgen dat jullie niet langer uitgelachen worden. Bien-aimé, quand je lis des promesses comme ça, Wanneer ik zo'n beloftes lees, je me dis, mais qu'est-ce qui se passe dan vraag ik mezelf af, pour wat nous les gebeurt Africains? er voor ons Afrikanen? Qu'est-ce qui nous arrive? Wat gebeurt er met ons? C'est pourquoi je dis à nos jeunes, Daarom zeg ik tegen onze je dis à kinderen, nos enfants, ik zeg tegen onze kinderen, nous sommes en train de passer à côté. we zijn naast aan het lopen. Ce que Dieu voulait faire pour nous. Naast gelopen van wat God voor ons wou doen. Nous sommes en train de passer à côté. We hebben gemist wat God Parce voor que ons wou. Dieu voulait nous élever dans ce pays, dans ce continent, l'Europe. Want God wou ons boven trekken. C'est le plan de Dieu. Het is de plan van God. Regarde par exemple les jeunes comme les Joseph, les Daniel. Kijk naar jongeren zoals Jozef, Daniel. Dans un pays étranger, ils ont fait la différence. In een vreemde land hebben ze het verschil kunnen maken. Ils ont été une bénédiction pour ces nations, pour l'Égypte, pour Babylone. Ze werden een zegen voor het land waar ze waren. Egypte en Babylonië. Mais quand nous venons dans un pays comme la Belgique, l'Europe et l'Afrique, Maar wanneer we in een land komen zoals België en een continent zoals et Afrika. nous continuons à vivre comme en Afrique, En we blijven leven zoals in Afrika. au lieu d'apporter une valeur ajoutée là où nous sommes, In plaats van een waarde toe te voegen waar we zijn. il y a des jeunes qui ne paient pas le train, ils disent dette coloniale. Maar er zijn jongeren die hun treintickets niet betalen en zeggen dit is Il y a des gens qui koloniale volent dans les geld. magasins, dans les supermarchés, ils disent dette coloniale. Er zijn mensen die stelen in winkels en zeggen van we zijn terug aan het betalen wat ze hebben gedaan tegen onze Il y voorouders. a des jeunes qui entrent dans des mauvaises choses.
Jongeren die toetreden in slechte dingen. Mais lorsque je lis la Bible, Maar wanneer ik de Bijbel lees, je sais que lorsque Daniel, on les a apportés à Babylone, ik weet toen Daniel gebracht werd naar Babylonië, ils ont étudié la loi. ze hebben de wet bestudeerd. On les a instruits dans la loi des Babyloniens. Ze kenden de wetten van Donc Babylonië. ils connaissaient comment fonctionnent les Babyloniens. Dus ze wisten heel goed hoe Babylonië. Ils connaissaient aussi la loi la loi de Dieu. Maar ze kenden ook de wet van God. Et ils ont refusé les mauvaises choses de Babylone. En ze hebben de slechte dingen van Ils ont Babylonië. refusé les souillures de Babylone. Ze hebben de slechte dingen van Babylonië. Ils ont dit, nous n'allons pas nous souiller avec les mains du roi. Ze zeiden van wij zullen niet raken van wat Des choses qui sont impures, dédiées aux démons. Dingen die onzuiver zijn en gegeven worden aan demonen. Aujourd'hui, nous voyons nos enfants consommer des choses impures. We zien vandaag dat onze kinderen deelnemen aan Ils consomment des onzuiverheid. films impurs. Ze nemen in slechte films. Ils font des choses impures. Ze doen slechte dingen. Et comment est-ce que Dieu va vous bénir? En hoe moet God dan jullie zegenen? Au lieu d'étudier la science européenne, In de plaats van de Europese au lieu d'étudier le droit européen, in de plaats van de Europese wet te leren, vous perdez votre temps dans des choses inutiles, jullie verliezen jullie tijd in onnodigheden. dans des TikTok, In TikTok, dans des Facebook, in Facebook, dans des choses qui ne vous apportent aucune valeur ajoutée. in dingen die jullie geen toegevoegde waarde geven. Comment est-ce que vous allez faire la différence dans ce continent comme Daniel, comme Joseph? Hoe zullen jullie dan een verschil maken in jullie continent, zoals Daniel en Jozef hebben gedaan? Dieu a dit, God heeft gezegd, je vais vous libérer de l'opprobre des nations. ik zal jullie bevrijden. Je ne vous livrerai plus à l'opprobre parmi les nations. Jullie zullen niet langer uitgelachen worden. J'éloignerai de vous l'ennemi du nord. On est au verset 20. We zitten in vers 20. Je le chasserai vers une terre aride et déserte. Son avant-garde dans la mer orientale, son arrière-garde dans la mer occidentale. Et son affection se répandra, sa puanteur s'élèvera dans les airs. Parce qu'il a fait de grandes choses parmi nous, des grandes choses. Vers 20. Ik zal dat leger dat uit het noorden is gekomen wegjagen naar de woestijn. Het voorste deel van het leger zal ik naar de zee in het oosten jagen. En het achterste deel van het leger zal ik wegjagen naar de zee in het westen. Ici le texte nous dit quoi? De tekst zegt van, On nous montre ici le caractère de Satan, hier wordt de karaktereigenschap van de duivel de son royaume. van zijn koninkrijk. Il a des infections. Hij heeft infecties. Bien-aimé, quand vous lisez la parole de Dieu, faites très attention à certains mots. Wanneer jullie het woord van God lezen, let op. Quel que soit ce que le diable va te présenter comme une bénédiction, Ongeacht wat de duivel jou voorstelt als een zegen, à l'intérieur c'est une malédiction. van binnen is het eigenlijk C'est une infection. Het is een infectie. Moi, je ne suis pas médecin. Ik ben geen dokter, Mais quand on te dit que tu es infecté, maar wanneer wordt gezegd dat je geïnfecteerd nous avons tous connu Corona. we hebben allemaal On corona. a dit, ah, il a l'infection de Corona. Er werd gezegd van die Ça persoon veut dire que le heeft microbe de Corona est en lui. Wil zeggen, microben van corona. Et s'il ne prend pas des médicaments, En als hij geen medicijnen neemt, la personne va mourir. dan zal die sterven. Ça, c'est ça ce que le diable possède. Het is ook wat de duivel in zich Quand heeft. il amène dans ta vie, quand il arrive dans ta vie, Wanneer hij komt in jouw leven, il va t'amener des infections. hij brengt infecties met Il zich. va t'amener des mauvaises choses. Hij brengt slechte dingen. Le temps me manque pour rester là-dessus. Ik heb niet genoeg tijd om Et hier on nous dit quoi? En daarnaast wordt er gezegd, Le diable possède la puanteur, de duivel heeft een stank. c'est-à-dire une mauvaise odeur, une odeur désagréable. In andere woorden, een slechte geur. Een geur die niet aangenaam is. Donc, ça nous montre que le diable est sale. Het wil zeggen dat de duivel vuil is. Il sent. Hij stinkt. Ça veut dire qu'il est sale. Het wil zeggen hij is vuil. Et c'est la personne que vous voulez embrasser. En hij is de persoon die jullie willen C'est omarmen. la personne que nous voulons coopérer avec lui Het is de persoon met wie wij willen werken. pour qu'il nous amène sa puanteur. Dus dat hij zijn stank met zich Et meebrengt. Dieu dit ceci. En God zegt, L'infection du diable était parmi vous. de duivel zijn stank was met jullie. Ça a fait des dégâts.
Het heeft... Sa puanteur était avec vous. Zijn stank was bij jullie. Mais maintenant, qu'est-ce que je vais faire? Maar nu, wat ik zal doen, Puisque vous revenez à moi, omdat jullie terug naar mij je keren, vais l'éloigner ik zal hem verwijderen. avec ses infections Ik zal hem met al zijn et avec infecties sa versen. puanteur. En ook zijn stank. Alléluia. Voilà ce que Dieu veut faire avec à son peuple. En dat is wat God voor zijn volk wil doen. Voilà ce que Dieu veut te faire. Dat is wat God aan jou... Voilà ce que Dieu veut faire dans nos familles. Het is wat God in jouw gezin wil doen. Voilà ce que Dieu veut faire dans notre église. Het is wat God in onze kerk wil doen. Il veut éloigner les démons. Hij wil demonen Il wegbrengen. veut éloigner toutes les œuvres du diable. Hij wil alle werken van de duivel Le verwijderen. diable vient avec la pauvreté. De duivel komt met Il vient avec armoede. la maladie. Hij komt met Il ziekte. vient avec la haine. Hij komt met haat. Il vient avec l'orgueil. Hij komt met Il vient trotsheid. avec les mauvaises choses. Hij komt met slechte dingen. Mais Jésus vient avec la paix. Maar Jezus komt met Il vrede. vient avec sa sainteté. Hij komt met zijn Il vient heiligheid. avec son amour. Hij komt met zijn Il vient liefde. avec sa douceur. Hij komt met zijn zachtheid. Il vient avec sa bénédiction. Hij komt met zijn zegen. Alléluia. Verset 21. Vers 21. Terre ne crains point. Sois dans l'allégresse et réjouis-toi. Car l'Éternel fait des grandes choses. Wees niet bang, land, maar juich en jubel, want de Heer heeft geweldige dingen gedaan. Dieu promet qu'il va faire des grandes choses. God belooft dat hij geweldige dingen zal doen. Lorsque nous répondons à son appel. Wanneer wij antwoorden op zijn oproep. Dieu te promet des grandes choses. God belooft aan jou grote dingen. Lorsque tu réponds à son appel. Wanneer jij antwoordt op zijn oproep. De la repentance. Van vergeving. De la prière. Van gebed. Et du jeûne. En van vasten. Il promet des grandes choses pour Hij toi. belooft grote dingen voor jou. Il promet des grandes choses. Hij belooft grote dingen. Verset 22. Vers 22. Bêtes des champs, ne craignez pas, car la plaine des déserts reverdiront et les arbres porteront leurs fruits. Le figuier et la vigne donneront leur richesse. Donc, non seulement la présence de Dieu va nous affecter, mais va affecter aussi la nature. Pour l'Israël, c'était l'agriculture. Niet enkel zal Gods aanwezigheid impact hebben op ons, maar ook rondom ons. Non, la présence de Dieu va impacter tes études. De aanwezigheid van God zal jouw studies raken. La présence de Dieu va impacter tes affaires. De aanwezigheid van God zal in jouw verschillende werken. La présence de Dieu va impacter tout ce que tu vas toucher. Het zal impact hebben op alles dat je raakt. Bien-aimé, c'est la présence de Dieu qui est la clé de toutes choses. Gods aanwezigheid is de sleutel voor Ne alles. cherchons pas des formules magiques. Laten we niet op zoek gaan naar magische Lorsque je formules. lis la Bible, Wanneer ik de Bijbel là où il y a lees, la présence de Dieu, waar er de aanwezigheid il y a is des van God, grandes choses qui s'opèrent. er zijn geweldige dingen die. L'Éternel était avec Abraham. De Heer was met La Abraham. Bible déclare que la prospérité était avec Abraham. En de Bijbel zegt dat de rijkdom Dieu a met béni Abraham Abraham. is. God heeft Abraham Dieu a béni gezegend. ses enfants. Hij heeft ook zijn Dieu a kinderen donné à gezegend. Abraham l'honneur. Hij heeft aan Abraham eer Abraham gegeven. était respecté. Hij werd Il gerespecteerd. avait des serviteurs. Hij had Il dienaren. avait des bœufs. Hij had Il avait de dieren. l'or. Hij had goud. Il avait de l'argent. Hij had zilver. Abraham était puissant. Abraham was machtig. Amen. Donc la présence de Dieu Dus Gods aanwezigheid va aussi impacter toutes nos activités. zal impact hebben op al onze C'est activiteiten. pourquoi Dieu dit, Daarom zegt God, réjouissons-nous. jubel, Réjouissons-nous. jubel. Nous avons connu des pleurs. We hebben tranen gekend. Nous avons connu des douleurs. We hebben pijn gekend. Mais Dieu veut tourner la page. Maar God wil de pagina omdraaien. Pour que Dieu tourne cette page, En voor hem om het om te nous draaien, devons revenir à Dieu. we moeten eerst terugkomen naar hem. Par le jeûne, Door par la vasten, prière, door gebed, par des cris. door roepen. Verset 20, on va aller rapidement, on va Vers clôturer. 20 en dan zullen we afronden. Et vous, enfants de Sion, soyez dans l'allégresse et réjouissez-vous en l'Éternel votre Dieu, car il vous donnera la pluie en son temps. Il vous enverra la pluie de la première et de l'arrière-saison comme autrefois. Les airs se rempliront de blé et de cuves, et les cuves regorgeront de mou et d'huile. Je vous remplacerai les années qu'ont dévoré la sauterelle, le gélèque, le hasi, le gazam,
ma grande armée que j'avais envoyée contre vous. Vous mangerez, vous vous rassasierez, et vous célébrerez le nom de l'Éternel, votre Dieu, qui a fait pour vous des prodiges. La fin du verset. Et mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion. Alléluia. On est rendu À partir du 23. à partir du 23. Bewoners van Jeruzalem, juich en wees blij over jullie Heer God. Want ik zal jullie een leraar geven, die jullie zal leren hoe jullie moeten leven. Dan zal ik jullie weer voldoende regen geven. Regen in de herfst en in de lente, net als vroeger. Jullie zullen weer veel graan, druiven en olijven oogsten. Ik heb dat leger van springende, knagende en kaalvretende sprikhanen op jullie afgestuurd. Maar ik zal jullie vergoeden wat zij in die jaren hebben opgegeten. Jullie zullen meer dan genoeg te eten hebben. Jullie zullen jullie Heer God prijzen, die zulke bijzondere dingen bij jullie heeft gedaan. Mijn volk zal nooit meer voor schut staan. Voilà, je vais dire 2 ou 3 mots ici, on va Ik zeg s'arrêter. 2 of zelfs 3 woorden. Vous voyez le principe de la restauration ici, c'est quoi? Dus herstelling hier, C'est la réponse à l'appel de Dieu. het is een antwoord op de oproep van Les God. malheurs nous sont arrivés à cause de notre comportement. Ongelukken zijn met ons gebeurd. Et Door l'élément ons crucial de gedrag. notre comportement, c'est quoi? En het belangrijkste element Tout is, simplement parce que nous sommes éloignés de Dieu. het is gewoon omdat wij verwijderd zijn van Nous God. n'avons pas voulu écouter sa parole. We wouden niet naar zijn woord Nous luisteren. n'avons pas voulu écouter ses prophètes. We wouden niet luisteren naar zijn profeten. Alors le malheur est venu. Dus is ongeluk La gekomen. présence de Dieu nous a quittés. Gods aanwezigheid heeft ons Et quand la verlaten. présence de Dieu nous quitte, En wanneer Gods aanwezigheid le verwijdert, malheur nous atteint. dan komt er ongeluk. Nous avons connu des problèmes Wij hebben problemen gekend. parce que nous avons pris des décisions par notre propre intelligence. Omdat we beslissingen hebben gemaakt volgens onze eigen wijsheid. Alors le malheur nous est arrivé Dus is er ongeluk. parce que nous n'avons pas associé Dieu dans ce que nous faisons. Omdat we God niet hebben toegevoegd in Nous wat n'avons we pas doen. dit à Dieu, toi le patron, donne-moi les We directives. hebben niet gezegd van God, jij bent de leider, zeg tegen mij wat ik moet doen. C'est pourquoi nous avons connu le malheur, les échecs. Daarom hebben wij ongelukken en falen Et gekend. Dieu nous dit, revenez à moi, En God zegt van, kom terug naar mij. priez, Roep, repentez-vous. toon berouw. Et si vous le faites, En als je het doet, je vais faire des grandes choses. zal ik geweldige dingen doen. La première des choses que Dieu promet ici, Het eerste ding die God je belooft. vous enverrai la pluie de la première et de l'arrière-saison. Ik zal jullie regen geven in de herfst en in de winter. Dieu nous promet le Saint-Esprit. God belooft aan onze Heilige Geest. La réponse à nos problèmes, c'est le Saint-Esprit. Het antwoord op onze problemen is de Heilige Geest. Quand nous avons le Saint-Esprit, Wanneer we de Heilige Geest hebben, c'est le symbole ici par la pluie. het wordt gesymboliseerd door Et quand la regen. pluie est venue, En wanneer regen komt, le verset 24 nous dit, les airs se rempliront de blé et les culs regorgeront de mouets d'huile. in de tekst staat dat er weer veel graan, druiven en olijven zullen zijn. Je vous remplacerai les années qu'ont dévoré la sauterelle, le gélène, le asile, le gazelle, ma grande armée que j'avais envoyée contre vous. Maar ik zal jullie vergoeden wat zij in die jaren hebben opgegeten. Dieu va nous restaurer. God zal ons herstellen. La restauration commence par la réception du Saint-Esprit. Herstelling start met eerst het ontvangen van de Heilige Nous Geest. devons rechercher le We Saint-Esprit. moeten op zoek gaan naar de Heilige Nous Geest. devons rechercher la présence du We Saint-Esprit. moeten de aanwezigheid van de Heilige Geest. Et vous savez comment vient le Saint-Esprit? En hoe komt de Heilige Geest? Comment le Saint-Esprit était descendu du ciel? Hoe is de Heilige Geest gekomen uit de hemel? Le jour de la Pentecôte, comment le Saint-Esprit est venu? C'est par la prière. Het is door gebed. La Bible déclare qu'ils étaient dans la chambre haute. De Bijbel zegt dat ze in de hoogste kamer Et waren. ils étaient en train de prier. Ze waren aan het bidden. Ils étaient en train de jeûner, de Ze prier. waren aan het vasten en bidden. C'est alors que le Saint-Esprit est descendu. En toen kwam de Heilige Geest neer. Donc pour que la pluie descende, Voor regen om te pour que le komen. Saint-Esprit descende, Voor de Heilige Geest om te komen. il faut la prière intensive. Is er intense gebed nodig. Il faut que nous cherchions Dieu dans la prière et dans le We jeûne. moeten God zoeken in gebed en vasten. D'une manière intensive.
in een intensieve Ils ont manier. passé 10 jours Ze hebben 10 dagen dans la gespendeerd chambre haute in de hoogste kamer. et ils ont cherché le Saint-Esprit. En ze hebben de Heilige Geest gezocht. Alléluia. Amen. 10, c'est le chiffre de l'accomplissement. 10 is ergens dat symbool van Donc, on volbracht. doit persévérer jusqu'à ce que Dieu accomplisse ce qu'il nous a promis. Het wil zeggen dat we door moeten blijven zetten totdat God gedaan heeft wat hij beloofd heeft. Alléluia. Et quand le Saint-Esprit vient, En wanneer de Heilige Geest komt, tout ce que nous avons perdu, alles die wij verloren hebben, Dieu va remplacer cela. God zal het vervangen. Dieu, c'est un Dieu de remplacement. God is een God die vervangt. Vous voyez, nous ne devons pas nous focaliser sur les pertes. We moeten ons niet focussen op wat we verloren hebben. Souvent, le diable amène nos pensées sur ce que nous avons perdu. Vaak laat de duivel onze gedachten komen op wat wij hebben C'est pourquoi verloren. Dieu ne considérait pas ce qui est passé. Daarom moeten we ons niet zorgen maken over wat er is L'apôtre Paul gebeurd. dit, je fais que une seule chose. Apostel Paulus zegt, ik doe maar één ding. Oublions le passé. Het verleden vergeten. Portons mon regard vers l'avenir. Mijn gezicht richten naar de toekomst. Je porte mon regard sur ce que mon Dieu va faire. Ik richt mijn gezicht op wat mijn God zal doen. Comme je reviens à lui de tout mon cœur. Omdat ik naar hem terugkom uit Et il heel m'a mijn donné hart. la promesse En hij heeft aan mij que belofte je gegeven vais restaurer. dat hij zal herstellen. Je vais restaurer Hij zal herstellen. tout ce que le gazam, Alles wat de kou les années vreet. que le gazam, Alle jaren die de kou le vreten. gélèque, le asile, De knagende. les sauterelles De sprinkhanen ont dévoré. hebben opgegeten. Alléluia. Dieu, c'est un Dieu de remplacement. God is een God die vervangt. Donc, cessons de regarder le passé. Dus laten we stoppen met het kijken. naar Portons-nous het vers verleden. Jésus. Laten we ons richten naar Portons-nous Jezus. vers toe. nos Ons yeux sur richten, Jésus. onze ogen richten op Jezus. C'est lui qui est le restaurateur. Hij is de hersteller. Il va restaurer. Hij zal Nous herstellen. devons tenir sur sa promesse. We moeten ons vasthouden aan zijn Pour dire, belofte. mon Dieu, Om te zeggen, mijn God, je reviens à toi. ik kom terug tot bij Tu as jou. promis Jij hebt beloofd de remplacer om te vervangen. mais les années Maar de jaren que le diable a dévorées die de duivel heeft dans ma verwoest famille. in mijn gezin. Seigneur, Heer, je reviens à toi ik kom terug tot bij jou. pour que tu restaures mes enfants. Zodat jij mijn kinderen Pour restaurer herstelt. mon mariage. Mijn trouw Tu herstelt. restaures tout ce que le diable a détruit. Dat jij alles herstelt die de Tu duivel restaures heeft mon verwoest. intelligence. Mijn slimheid Il y a herstelt. des jeunes que le diable a totalement détruit leur Er intelligence. zijn jongeren wie de duivel hun slimheid heeft. Mais j'ai ici une bonne nouvelle pour Maar ik toi. heb hier goed nieuws voor jou. Dieu peut restaurer ton cerveau. God kan jouw brein herstellen. Dieu peut te donner une intelligence supérieure. Hij kan jou een grotere wijsheid geven. Alléluia. Bien-aimé, il y a beaucoup de choses à dire. Geliefde, er is veel om te zeggen. Mais on va s'arrêter. Maar we zullen stoppen. L'appel ici, c'est quoi? Het oproepen hier is, Dieu nous appelle au jeûne. God roept ons om te vasten. Parce que c'est après ce jeûne-là, Want het is na het vasten c'est begonnen. un jeûne de repentance. Het is een vaste voor C'est vergeving. un jeûne où nous allons demander à Dieu restaure. Het is een vaste waar we vragen aan De God om te restauration. herstelling. Et le thème de notre En jeûne, het thema is, la délivrance et la restauration. het thema van ons vaste periode is bevrijding en herstelling. Bien-aimé, nous allons nous mettre debout. Geliefde, we zullen rechten. Nous allons dire à Dieu, We zullen tegen God zeggen, je te remercie pour ta parole. ik bedank jou voor jouw woord. Je te remercie. Ik bedank jou. Et je veux obéir En ik wil gehoorzamen à ta parole. aan jouw woord. Je veux me repentir. Ik wil berouw tonen. Et je désire En ik verlang. que tu accomplisses tes promesses. Ik verlang dat jij jouw beloftes Que tu krijgt. remplaces Dat jij vervangt. les années, Alle jaren tout ce que vervangt. le diable a détruit dans ma vie, Alles die de duivel heeft verwoest Dans ma in mijn famille. leven. In mijn dans gezin. mes finances, In mijn financiële dans mon toestand. mariage. In mijn trouw. Et que tu me remplaces cela. En dat jij het vervangt. Que tu me fasses du bien. Dat jij goed doet tegen Que tu mij. m'enlèves de l'opprobre. Dat jij mij verwijdert. Enlève-moi de la moquerie. Verwijder mij Il y a van des gens qui se moquent de moi bespot. Er zijn mensen die mij parce que uitlachen. j'ai échoué. Het is omdat ik gefaald Parce que heb. je n'ai pas d'enfant. Het is omdat ik geen kinderen heb. Comme Elkanah, comme l'autre là. Anne et sa rivale. Anna en Pélina. de tegenstander Pélina se moque de moi
Belinda lacht mij uit. Mais Dieu, ce que tu as fait à Anne Maar Heer, wat jij voor Anna hebt pendant gedaan, cette période de jeûne, tijdens het vaste periode, visite-moi. bezoek me. Prions dans le nom de Laten we Jésus. bidden in de Père, nous voulons te dire merci pour ta parole. Heer, we willen jou bedanken voor jouw woord. Merci. Bedankt. Nous recevons ta parole We ontvangen jouw et woord. nous voulons t'obéir. En we willen gehoorzamen. Père, nous voulons Vader, nous repentir we willen par le omkeren. jeûne, Door par la vasten. prière. Door het gebed. Seigneur, Heer, donne-nous, geef aan ons. donne à tes enfants Geef aan jouw le kinderen. vouloir le faire Het wil en het doen. pour rentrer dans ce jeûne. Om in een vaste periode te Et nous treden. couvrons cette période En we dekken de periode par le sang de Jésus. in het bloed van Jezus Christus. Cher Saint-Esprit, Heilige nous Geest, demandons ton aide. we vragen om jouw Père hulp. Céleste, Hemelse nous Vader, demandons le ministère, we vragen de l'aide de ministerie, tes anges de hulp van jouw pour qu'ils engelen, viennent nous fortifier, zodat zij ons kunnen pour qu'ils viennent nous versterken, motiver, zodat ze ons kunnen pour qu'ils nous motiveren, aident à accomplir ta zodat ze volonté. ons helpen om jouw wil te Père, verrichten. merci. Heer, bedankt. Au nom de In de Jésus. naam van Jezus. Amen. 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 Applaudissons le Seigneur. Laten we klappen. Que Dieu nous bénisse. Dat de Heer jullie zegent. Je laisse la place pour les annonces. Ik laat de plaats voor de aankondigingen.